Is gay? Inbesleutel, mama. Oh, shit. Gaan we die? Weet ik veel. Ja, Nee, dat is een sinaasappel. Goedemorgen. Een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Hallo. Hallo. Van Joet op de planning. We gaan mij kwarten de opnames van de fruitclip. En nou ga ik alweer wat spul opskarrelen bij iedereen. En ik zal even wat ophellen bij mijn zus Afina. En bij mijn zusje Ilse. En Boukje had je wat bracht alvast. Dus dat hel ik even op. En dan wil ik alles een beetje uitstellen. Van hey, wat hebben we? En wat moet er nog komen voor de clip? Ben we compleet of ben we net compleet? Nou, sasse wat. Dus dat is een beetje het doel van Joet. Dus ik neem je Joet bij mij in de tarierings van de fruitclip. We zijn bij adresje in. Zullen we eens even zien wat hier van alles is en wat het is en hoe en wat. Nou, een kast en een winkelwaard. Die moet je maar even in. En dan zet ik de auto even naar voren rijden, want we gaan nog wat gerutspul. Nou, alles hebben we erin. Dus maar even in dat corsetten. Kist er nog bij, Hildo? Past het nog? Zo. Oh. We beginnen hoe zo, ik heb alles in een ilke zetten. Dan we zien dat het al hier nog past en hoe het nog mat. Wat me nou gaan mat. Op naar huis. En ja, nou alles weer uitladen, hè? Een hele klus allemaal. Dat is mooi spul heel nou. Dan hebben ze de rest even ophellen. Mami. Heel even. Pinautomaat. Een chili pito. Tja, kraatjes, daar kunt fruit op. Wat doe ik? Chico. Pak maar. Tafelstoel. Men pakt de rest nog even, hè? Nou. Nee. Hey. Tja, je kunt fruit oplossen. Zie je hem? Kijk. Superleuk. Ja. Tja, mandarijntje erin. Tja, wel echt fruitwinkeltje. Hildo. Nee, Hildo pakt ze. Tadaa. Dan moet ik weer in de poppenkast. En aan de ene kant is een poppenkast en aan de andere kant is een winkeltje. Ik weet niet welke kant over het land. Zo, die. Dan doen ze eruit. Dan ga ik de laatste spul nog hebben, ja? Dat ziet er al heel kleurig uit. Boukje hier ik nog wat bracht, dat zal ik even pakken. En tante Ilse hier ik nog spul thuis. Dus zullen we het pakken? Ja. Het ziet er wel heel leuk uit. Daar kan je maar fruit in heen. Ja. Ik denk dat fruit er maar niet op zetten. Dit is een, wat is dit? Precies, maar lees je maar dan. Ik zit net op de voorkant. Nee, ik zie het niet. Het is zo'n luifeltje, dus zo'n doekje voor een vlak. Ja, echt. Oh, dit is leuk! Dit is de boven. Nee, dit is de boven. Oh, chef. Chef. Chefzaken. Zo heet die niet. Tja jongens, zijn kraamke werd dat. En die Sahiti. Met waar koffie. Ja, dat is waar kan ik in. Lemonade. En Grocery store, dat heb ik een groentewinkel. Groentewinkel en dat betekent Ranja. Dat is wat hè? Groentewinkel hou ik gaan, hè? ja, Maranja, dat is
Echt fruit, ja. Fruit in, dus dat kan ik soms omdraaien. Maar we hadden alleen nog in een weegschaal gaan, dat is leuk. De kop. Je kunt fruit wegen, hoe duur het is, hoeveel neem kilo dat het dan. gaat. Ja. Dat is wel leuk. Dus hij kop. Fokken daar. Oh ja. Zie je dat fokken daar? Oh, Dat fokken. kan hij met 10 vreetje om de tomaten. Ja, dat had het hier voor gehad. Dat was een shubbel. Probeer het met mijn poging. Tante Oeske met Tante Ilse. Die is wel Die is wel heel handig. Ja, dankjewel zaak. Ja. Maar nee, het speel bij Tante Ilse Maar wel. de schroeven. Ja, zet een pak koetje bij. Zo. Oh, ja. Schroefjes. Lietse blokjes. Zaak in de doos. Wat heel leuk in de dozen. Eet waar. Hey. Hey. Nou, dit is gay. Oh, boebele. Oh. Hey. Dit is grappig. Nog een keer? Nog een keer in de dozen. Eet waar. Hey. Nou, was je zo mooi. Je naar beneden. Hartje, want ze krijgt Ik houd je. Nou, een mooi plakje ga je weer zetten. Dat is een beetje omheen. Dit is mooi. Nou, maar het spul daar heb ik dan deel op heeft, denk ik. Dan hebben we alles compleet. Maar we liggen dus in het haar een weegschaal. En van die papieren poetje bij het fruit in keer, wat meestal gekocht hebben. Ja. Kijk erop. Oh. Oh de wereld. Oh de wereld. Even bij Ilse en Tjibbe, wat die nog haar? Ilse heel wat kleercent, zei ze. Oh shit. Nou, mooie luxe bakjes. Toppie. Nou, dat hoeft me niet te jaren te tellen, maar wel. Nee. Best genoeg. Nou, misschien kan deze bakjes dan hier wel op. Zo. Ja. En dan heb je nog een litsen, die. Zo, en dan kan deze wel gewoon de nice. Wij zullen... En die groene, ja, hier weer, hè? Die Ja. groene bakjes. Wij zullen maar beginnen. Ja. Ah, ik wil dat ding weer nog zetten, maar ik denk dat hij er in me helpen mag. Ja, Dus dat mag later even. misschien kunnen we iets in de tel zetten voor alvast. Ja, kast zet Iets je erop. voor een tel zetten. Deze ik van niks aan. Dat is misschien wel mooi. Zo. Ja, dan hadden we Dan kan Dirk van alles wel een insteken. vers proefje. Ja, met huid in vers. Niemand, hè? Maar die kinderen is net zo heel volle suiker. Misschien nog iets in de tomaatje. Dus ik wil eens zien of je hier mee komt. Oké. Wij de schroevendraaier staan. Nee, dat heb ik denk dat hij beter in helpen kan, maar ik wil even zien. A few moments later. Ja, je mag dit maar bij mijn huid, want dat we dat later even een keer het huid zie het had, ja? Ja. Ik ben weg. Boemmeleboem. Oh, die bering? Was dat al, jij jong? De cirkelbering heeft. En wat is dan kleur? Shit, die daar, die. Wat is dan dat die kleur is? Welke knop was dan klikken? Een shirtje. Zo, zie je dat? Tadaa! Hoi, hij. Hij moet even lopen. Oh, die. Ja, kraken mag nog even in de kwijt. Oh. Hoi. Oh, voorzichtjes. Ik ben echt een mandarijn. Oh. Ik heb wel een tekening. En zie dat is echt net een Maar ik kom er net uit. Nee, kijk net. Dit is doen. Tja, dus ja. Het zit wel helemaal uitskreun hoe en wat. Maar snap het niet. Inbesleutel maar we gaan. Oh, shit. Hebben we die? Direct veel. Ja, Nee, dat is een sinaasappel. met hij daar. Net Daniel, dat is dat op Pieter Saar. Bouw. Nou, dat is geen bal. Dat is een mandarijn. Ja, gewoon een keer in huis. Oh! En Oh, jong. Nou ja, die moet eigenlijk... Maar Maar daar we zit er jongen wel leuk even uit. wel. Best, kun je wel even. Doe we jongen even. Daarom moet mijn meeste altijd een beetje om kant. Ik heb me hebben maar gladje. Dit is ook klaar. Hè? Nou, Ilda lijkt even op bedje. Zaak even op een bank. Die is aardig wat opknapt. Zo. Maar nou ja, je had van de morgen nemen Ilda met het keuken, of mij het bad is goed bad met fruitspul. En nu weet het toch wel weer weg. Dus ik zeg, ja, studie maar even lekker daar op een bank. Ik ben in de buurt. En dan ga ik even naar het kantoor. Want ik wil nog even alle benefits terugnemen. En even de teksten uitprinten.
En de akkoorden erbij zetten, want ik ging Joen repeteren met de man. Sneun hebben we de opnames. Nou, als we nou even een jontje daarom spenderen, dan stiert het er sneun echt wat sneller op. Dus ik wil me nou nog even een beetje tarrieden daarop. En ja, super mooi dat Jelke even dat ene groentewinkeltje nog in elkaar zetten wil. Dus als ik Joen met een man oefenen, dan zet Jelke mooi dat laatste spul in de koor, dan ben ik hier aan. Ik ga het meestal binnen, dus dat is wel super leuk. En ik vond dat alles nou stabiel stier echt super leuk. Hij stond dat sfeerke. En Ildo en Zaken Barten direct voor mij, dus volgens mij komt het helemaal goed. Ik heb trouwens nog even contact gehad met een groenteboer hier uit de buurt. Om te vragen of we bij hem misschien wat groente en fruit wijhelje koen, broeken koen. Dus toen zei nog niet, denk ik, toen we nog even rondbellen. Dus dat zou wel heel mooi zijn, want wie wil liefst gewoon echte groente en fruitbroeken. Maar ja, als dat echt al hier omskaffen maakt, is zonde, want dat kist nooit al hier opmaatje nog steeds. Maar we maar een paar dingen broeken. We willen een smoothie maatje in de clip. Maar ja, ik wil wat bloemkool had lezen en broccoli en komkommers. Dat wordt nooit al hier op. En dat kan ik nooit in de weken daarop al hier opkrijgen. Dus dat is zonde, dan komt het om. Dus misschien dat we wat in bruikleen gaan maaien. En natuurlijk... Ik wil wat dingetjes echt keepje die we gewoon echt broeken voor de smoothie en dat soort dingen. Maar dus daar ga ik even contacten horen. Dus dat zou heel mooi wezen. Nou, ik vertelde hem alleen hoe zaken dat hij een beetje opknapt is. Of eigenlijk best wel een heel stuk nevens hoe het weer. Dus van de morgen zei ik al van, ik wil haar eigenlijk een squallen. Nou, ik zei, we blijven je nog even thuis. Nou, en ik merk ik wel dat het, nou ik had er even wat en is zijn energie wel op. Maar ik denk nou bij mezelf dat het zo wat onhoudt. Hier beginnen we wat te eten. Dan krijg ik wel weer wat energie van. Dat ik dan wel dat we morgen even een squallen gaat. En morgen je op squallen ik ook iets van Peeske-viering. Werd ouders komen maaien, dus dan ben ik er zelf ook wel bij. Dus ja. Zodat het nou lijkt het, kan er morgen wel even een squallen. En dan zie je wel hoe het gaat. Ik ben vlakbij, dus ja. Ik ben blij dat er weer wat opknapt. Hier hadden we wat praatjes, hier laken we wat. Nou, je had even Ildo wat. En dat had er al onder 4 weken eigenlijk haast naar die. Ja, dan werd een dag wat beter en dan werd het minder. Dus ja, goed de goede kant weer op. Ik ga even typen en pingelen. En zien dat ik wat tarines doen kan. Fajoen. Nou, ik neem alle versteksten wel nog even terug. We hadden het opname en ik ga de tekst erin bij. En nog even zien van, zitten nog wat dingetjes in wat net klopt. Akkoorden zet ik er aan nog even boppen. Dat het van mij en in de opnamestudio wat makkelijker is om te zien welk woord in welke koord zongen we maat en spelen we maat op de gitaar. Dus ik maak het mezelf zo makkelijk mogelijk. Dus ik ben noodwaande mij het versje boeken. Boeken vol een bal in het midden van de tuin. Hij pakt hem vast en smiet hem in het roem. Hij bierkrijgt de hut en de bal die zei van knap. Hij vliegt naar zijn koerta, dat die er best wel raar. Poem, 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 boeken vol de scoren, geen kompenhok. Hij nam dat ding mij en de rief naar hier zat. En mama werd al hoeren op een nieuwe dag. Nog een paar dingetjes onpast die ik mij het jongen toch wat oorzaak dan de tekst. Maar ja, dat is vaak even rest van mij zitten, maar dat wordt even rest van mij. Dus het krijgt eigenlijk in je budget te volgen, dan propt dat er nog in, maar voor de rest klopt hij. Dus dit is clear. Dus ik alles nog even uitprinten. Staat. Nou, ik kan die alles vast uitprinten. Dan kan ik het tussen aan nog even met gitaar troppingelen. Ik ga alles print. Ik ga op mijn hoes en dan zit ik nog even van mezelf alle akkoorden erboven zetten. Nou jongen, wat een dag. Hele productieve dag, hartstikke mooi. Zo, die gitaar weer in de hoeken. Ik ga alles tron aan, alles uitprint, alles uittypt. Dus ik zal jullie repeteren met de man. Ik ben heel benieuwd hoe dat gaat. Ik had er wel met de gitarist een paar keer, maar dan net met de hele band. Dus, maar dat slaat het vers. Ik ben zelf kon je spelen, dat komt wel clear. En dan sneuren de opnames. Nou ja, ik ga natuurlijk al dit mooie spullen halen. Voor de fruitclip. En Jelke gaat doen het kraampje nog even van me in elkaar zetten. Dus dat is wel heel lief.
Maar omdat ik Joen nog wat maat, ik denk ik kroep nou even op de bank, voetjes even omheen, even lekker bij zaken zitten. En dan morgen weer een nieuwe dag en een nieuwe vlog. Ik zou zeggen, vond het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtonk omheen en via het net de chill app te downloaden voor op die tablet of telefoon. Want een nieuwe chatvlog. Hey ho!